Dus elektrisch of met blauwe diesel via Friesland in Rieden. Dat wie de bedoeling. Maar het oerstapplak wie van de morgen leeg. Op één vracht wij nee. 11 wegentocht komt de chauffeur net bekend voor. Dat is gewoon toeval. Ik moest even een pauze maken. En, hier is ruimte genoeg om zo'n combinatie neer te zetten. Dus. En ook blauwe diesel is onbekend bij de man. Het is op de Oosterdijk ook net te krijgen. Ik heb er nog nooit van gehoord. Echt, het zegt me helemaal niks. Dus daar moet nog wat meer reclame voor gemaakt worden? Nou, dat denk ik dan wel, ja. Nee, het zegt me echt niks. Op het camperplak de Kwan Wetterzoon is het volle drokker als op het oerstapplak. Kan een camper ook op blauwe diesel rijden? Ja, waarvoor niet? Als de motor maar een beetje nieuwachtig is, dan moet dat kunnen. Want dat hoeft helemaal geen punt te zijn. Wij hebben met de luxewagen rijden we er regelmatig op. Maar je moet natuurlijk ook wel een pomp in de buurt hebben waar je kan tanken. Want dat is wel belangrijk. Vier wij de meeste beziekers van Boeten Friesland hebben we nog nooit van de 11 wegentocht jet. En wie er daarom dan ook net op tarret.